Curaçao sluit haar luchtruim voor vluchten uit Europa. Dat heeft allemaal te maken met het coronavirus. Dat heeft minister-president Eugène Ruggenaat vandaag tijdens een persconferentie bekendgemaakt. Volgens Curaçao gaat het om ongeveer 20 vluchten per week uit Nederland, van KLM en TUI, en veel minder uit Duitsland. Volgens Ruggenaat is dit de beste manier om de bevolking van Curaçao te beschermen tegen coronabesmettingen. Vandaag werd de eerste besmetting van een persoon met het coronavirus op het eiland bevestigd. Het gaat om een 69-jarige toerist die momenteel geïsoleerd in een huis verblijft en niet naar buiten mag. Het gaat naar omstandigheden goed met hem, zegt epidemioloog Izzy Gestenbloed. Volgens Gestenbloed is het Curaçaose beleid erop gericht te voorkomen dat het virus wordt geïmporteerd en dat er mensen op het eiland besmet raken. Een 47-jarige Venezolaanse vrouw is gisteren dood aangetroffen in haar woning. In het huis zouden sporen van geweld zijn aangetroffen. De politie onderzoekt nu of ze is omgebracht. Het gaat om een vrouw die werkzaam is als bejaardenverzorgster. En de Extra weet vanochtend te melden dat ze erg geliefd is bij de ouderen waarmee ze werkte. De vrouw werd aangetroffen op een matras met bloed rond haar mond en een sterke geur van azijn in de kamer. Een open fles azijn is ook in beslag genomen. De afgelopen 24 uur zijn er veel maatregelen genomen rond het internationale coronavirus. Zo zullen in de komende 2 maanden in totaal 10 cruiseschepen Curaçao niet bezoeken. De eigenaar van Princess Cruises en Carnival Cruises heeft gisteren bekendgemaakt de komende 2 maanden niet te varen. Het mislopen van de cruiseschepen is een klap voor de Curaçaose economie. Ook verschillende festivals zijn op Curaçao geannuleerd. Zo heeft de Fondation Bon Intention gisteren bekendgemaakt dat het Blue Seas Festival niet doorgaat. Het festival zou op 9 en 10 april plaatsvinden in Pietermaai. En ook het Internationaal Filmfestival Rotterdam, dat op Curaçao zal worden gehouden van 21 tot en met 26 april in de Movies Outrabanda, gaat niet door. De regering van Sint Maarten heeft gisteren besloten carnaval dit jaar uit te stellen als gevolg van de coronacrisis. Op het eiland stond carnaval gepland van 16 april tot en met 4 mei. Er worden meer maatregelen om te voorkomen dat het virus op het eiland komt. Zo wil Sint Maarten geen mensen meer toelaten die de afgelopen 3 weken zijn geweest in China, Hongkong of Iran, Italië, Japan, Zuid-Korea, Macau of Singapore. Sinds vrijdag geldt dat ook voor mensen die de afgelopen 21 dagen in Spanje of Duitsland zijn geweest. Die regels gelden echter weer niet voor houders van een Nederlands paspoort. Gisterochtend heeft de politie op Curaçao 2 mensen aangehouden die kort daarvoor uit Bonaire waren aangekomen op een boot. Ze hadden meer dan $20.000 bij zich en er wordt vermoed dat ze dat hebben verkregen door overvallen te plegen op Bonaire. Een groep van 37 gevangenen van de Point Blanche gevangenis op Sint Maarten spant volgende week vrijdag een kort geding aan. Ze noemen de gevangenis waarin ze verblijven mensonwaardig en willen dwingen dat het land Sint Maarten hen overbrengt naar een andere gevangenis in het Koninkrijk, bijvoorbeeld Nederland of Bonaire.